Welkom dames. Dankjewel, leuk hier mocht te komen. Ja, fantastisch. Donderqueen Marloes, wem had je dat gedacht? Nou ja, ik denk 10 jaar geleden had ik dit zeker niet verwacht. Nee, überhaupt de hele carnavalswereld niet. Maar ondertussen ben ik er wel... voel ik me er heel erg thuis in. Ja. Want je bent niet iemand die opgegroeid is met de vasteloven? Nee, ik ben zelf geboren en getogen in Roermond. Maar mijn ouders komen uit Amsterdam en Breda. Dus wel altijd carnaval gevierd. Maar carnaval vieren en bij een carnavalsvereniging zitten is wel echt een heel ander iets. Dat is een ganz ander ding. Ja. Dus in 2016 ben ik al een keer secondante geweest. Dat was echt voor mij een enorme vuurdoop, maar wel ontzettend leuk. En een warm bad waar ik in terecht kwam. En toen bij een van mijn secondanten, Sharon, ben ik in 2019 als secondante gevraagd. En toen heb ik altijd gezegd, nu wil ik nog maar 1 ding. En dat is het zelf ooit een keer zijn. En hier zit ik. Nou, was het zoiets. Ja. Als we even teruggaan, uit welk gezin komstig? Vader Gerard Eijf, moeder Ineke van Est en mijn broer Jeroen. Is 2 jaar ouder dan ik en niet geboren, maar wel opgegroeid in Hoogvonderen. Ja. En daar woon ik nu ook weer, dus ik voel me er wel heel erg thuis. Ja. En ondertussen hondje Blackie zit erbij, maar dat is het gezin wel, ja. Lekker, ja. En door de jaren heen maakt ze carnaval natuurlijk met op afstand, zeggen ze dan. Hè? Dan leer ze het op school kennen, want dan krijgt ze de cultuur al het met. Maar als ze inderdaad niet van ouders uit dat met hebt, dan hebben ze niet zo wie het verenigingsleven is. Kent ze het verschil een beetje aangeven? Ik denk dat voorheen was voor mij carnaval echt alleen de dagen zelf dat je echt verkleed naar de stad ging. Toen dat tijd nog op je 16e de kroegen in kon en voor het eerst shotjes drinken en dergelijke. En ondertussen is het wel echt het hele voorseizoen bij een vereniging. En ik vind dat ook heel erg leuk, want ondertussen is het echt van ons kent ons. Dus bij andere verenigingen kom je allemaal bekenden tegen. En, het is een heel groot netwerk. Absoluut, hè, zo. Ja. En het trekt zich veel langer dan alleen die ene week. En dat maakt het, vind ik, heel erg leuk. Dus je hebt eigenlijk voor stap ben je daarin gegroeid, steeds meer betrokken geraakt, ook bij de verenigingskant. Ja. Wat zou je nou omschrijven als het hart van carnaval? Dat is een moeilijke vraag, maar ik denk wel echt samen één zijn. Dus echt dat je onderling dat je het echt viert. Ja. Dat je ook met andere verenigingen, dat het echt gewoon, het is van jong tot oud. Het verbindt, carnaval verbindt echt. Ja. Jong, oud, groot, klein. En bekend. Precies. Moet allemaal mee doen. Absoluut. Ja. Zo. Ja. Wie ging die uitroepen, Donderqueen? Wie was dat? Heel leuk. Ik was van tevoren niet heel zenuwachtig, tot we echt daarachter stonden. Toen groeide dat wel echt. Ik had gelukkig Evelien en Kira bij me. Want Cheryl en Sharon zijn allebei Donderqueen geweest. Die moesten dus van tevoren al in de zaal zijn. Maar deze 2 hebben me heel goed opgevangen. En toen het eenmaal zover was, ik had een idee in mijn hoofd. En dat is, vind ik, heel goed gelukt. Met een scherm dat je onze silhouetten zou zien. Dus eerst 1, toen 3, toen met z'n 5. En wat gebeurde er toen? De zaal begon te roepen? Of, dus John, onze vorst, die was al een beetje van, wat gaat er nu gebeuren? En toen kwam er een spotlight, zag je mijn silhouet staan. Ik had het liedje Dancing Queen van ABBA gekozen om mee op te komen. En dan ging de spotlight weer uit. Toen kwamen de 2 secondantes erbij. Spotlight weer aan en daarna dus weer uit. En toen die andere 2 er ook nog bij. Ja. En toen op een gegeven moment het doek dat wegging. En toen mocht iedereen zien dat wij het waren. Ja, fantastisch. Ja. En een kumst en een warm bad. Ja, maar toen was het wel echt trillende handjes hoor. Ja? Zweet onder de oksels. Ja, absoluut. Ja. Kon je zien wat er in de zaal gebeurde? Of voelde je wat? Of? Nee, van tevoren hoorden we wel dan van Sharon onder andere dat er wel echt veel mensen waren. John die zei dat ook nog tegen ons. Ja, maar dat weet je niet, want je staat erachter en je weet totaal niet wat er gebeurt. Met een knoop in je maag, je denkt, Ja, absoluut. Maar en dan hoor je alleen maar gejuich en dus dat was echt heel erg leuk. Fantastisch. Ja. Wat duist in het dagelijks leven, Marloes? Ik ben informatiespecialist onderzoek. Dat zegt waarschijnlijk niet heel veel, maar het komt erop neer dat ik werk voor de Radboud Universiteit, de Radboud UMC. En alle onderzoekers van het Radboud UMC die komen bij mij als ze literatuuronderzoek willen doen. Dus mijn collega zegt altijd, iedereen kan artikelen uit de vijver vissen, maar wij kunnen de hele vijver leegtrekken. Dus ik werk met databases, ik werk met zoekstrategieën en eigenlijk willen wij ervoor zorgen dat het onderzoek zo gedegen mogelijk gebeurt. Dus dat het allemaal gewoon, om allesomvattend te zijn, moet je ook alles kunnen vinden en daar kunnen wij heel goed bij helpen. Het is natuurlijk heel logisch, gestructureerd werk. Volledig in contrast met de hele vastelavond. Ja, klopt. Ja, ik ben ook wel redelijk perfectionistisch, kan ik wel vertellen. Maar
soms moet je dat even loslaten. En ook gewoon, je ziet wel wat er gebeurt. En vaak komt het toch wel ook op zijn pootjes terecht. Ja, die ogen die glimmen, dus dit is fantastisch. Zeker. Ja, de leeft inderdaad met de vastelovend in zo'n weekend helemaal in een bubbel. Hè? Ja. En dan komt ze weer op maandagmorgen in een heel langere wereld terecht. Ja, nu moet ik wel zeggen dat maandag mijn vaste thuiswerkdag is. En dat vind ik stiekem wel heel fijn. Ja. Dat je dan ook inderdaad een beetje kunt bijkomen van het hele weekend. En, want hebben ze nog wel te verwerken. Ja, absoluut. Ja. Er gebeurt heel vet in zo'n weekend. Hè. Je ziet heel veel mensen, je komt op heel veel evenementen, je komt in heel veel locaties. En op een gegeven moment denk je, wat heb ik toch allemaal metgemaakt? Ja, als je de foto's nog eens kijkt op de filmpjes, dat is mega. Ik probeer ook inderdaad op social media dan na het weekend wel een berichtje te maken. Maar dan denk ik ook altijd van, wat was er nou vrijdag? Je bent op een gegeven moment ook kwijt wat er nou wanneer is gebeurd. Ja, kan je voorstellen. En dan helpen foto's heel erg om weer even te kijken van, dat hebben we ook nog gedaan. Zo. Ja. We gaan even naar de secondantes. Precies, want je bent niet alleen gekomen. Nee. Je hebt nog 3 mooie dames meegenomen. Heel belangrijk dat ze die neven die hard moeten werken voor jou. Ook heel belangrijk dat ze die neven die hebt staan. Dat zag ze al net. Kira, welkom. Ja, dankjewel. Wem is Kira? Ik ben Kira Damen. Ik woon inmiddels niet meer in Roermond, maar ik ben hier wel opgegroeid. Dus zodoende natuurlijk ook wel bekend met de vastelovend. Ik spreek ook geen plat, zoals jullie horen, maar ik ben er wel echt mee opgegroeid. En dat eigenlijk. Ik ben 36 jaar en ik ken Marloes ook al heel lang, heel veel jaar. Het leuke is eigenlijk dat ik Marloes ooit bij de Koninklijke Harmonie heb leren kennen. Toen speelde ik nog klarinet en Marloes dwarsfluit. Later ben ik ook dwarsfluit gaan spelen. En daarna zijn we elkaar volgens mij weer een beetje uit het oog verloren en kwamen we elkaar weer tegen bij kindervakantiewerk, bij KVW Doho. Ook daar eigenlijk altijd een hele leuke klik gehad met Marloes. En eigenlijk nooit echt hele goede vriendinnen geworden. En toen kwamen we elkaar weer tegen bij de Donderbeul. Omdat ik in 2017 ook voor het eerst secondante mocht zijn van Cheryl. Van de secondante die hier vandaag niet bij is. En ik wist eigenlijk altijd al wel dat Marloes heel graag Donner Queen wilde worden. En dat we dat dan nog een keer samen zouden doen. Dan is het wel een eer om dan gevolgd te worden. Hè? En nu ben je samen dat traject ingegaan. Ja, zijn jullie intussen betere vriendinnen geworden? Ja, zeker. Ja, eigenlijk begon het al wel in het jaar dat Cheryl Donner Queen was en ik secondante. Toen zaten Sharon en Marloes bij de dames van de Donderbeul. Ja, en zijn toch ook wel een beetje leeftijdsgenoten. Dus wij vonden elkaar heel snel. En dat was gewoon heel erg gezellig. En later is Evelien daar natuurlijk nog bijgekomen. En zijn wij gewoon een hele gezellige vriendinnengroep geworden. Ja. En wij hebben ook in de coronatijd best wel vaak, toen woonde je wel nog in Roermond, dat we heel vaak dan samen gingen skileren en zo. Toch een beetje dat contact. Ook al moest het dan op afstand, maar dat we dan... dat is wel ook heel fijn om toch de vriendschap daar nog absoluut bij te houden. Ja, zeker. Ja. Tegenover dicht is het Sharon. Welkom Sharon. Ja, dankjewel. En Wim Bestig. Sharon van Montfort, woonachtig nu in Zwalmen. Sinds kort, dat moet ik dus nog even aan wennen. Ik ken Marloes inderdaad vanaf 2016, toen het secondant is geworden bij Iris. Daarna ben ik zelf Donner Queen geworden in 2019. En sindsdien is eigenlijk de band gewoon, is dit er. Ik zeg altijd, het is een beetje een tweede familie, toch? Ja, zo vult het wel vaak. We zijn eigenlijk, dat werd ook vaker gezegd, zusjes. Ja. Vooral weer zijn dan ook nog allemaal blond. Ja. Dus dat werd wel, dat horen we herhaaldelijk in de weekenden nu. Ik ben 36, werk in Venlo als secretaresse en loop al heel wat Jurke Smit bij de Donderbeul. Ja, sure. Ja, en voor dich is het natuurlijk ook een wens om het samen met de beste vriendinnen te doen, of niet? Zeker, ja. Het is, we hebben nu 2 weekenden gehad. Ja. Het is wel heel gezellig. Ja. Hou je dat vooral zo vast? Zeker, dat is wel de bedoeling. Als je nou zelf queen bent geweest, heb je dan niet zoiets van... ik heb soms een neiging om een queenrol aan te pakken. Nee, dat heb ik gehad, helemaal klaar ermee. Dat, laatste. Ja. Heerlijk om erachteraan te rennen. Ja. Vooral met een feestje vieren. Ja, precies. Dat hoeft niet. Ik ga het drinken wel. Doe je ding. Ja, dat is super. Ja. Nevendig zit Evelien, welkom. Ja, dank je. Ja, en vertel even aan de kijkers van Midden-Limburg, wem is Evelien? Ja, Evelien van Meelik, ook woonachtig in Zwalmen. Bij de Donderbeul gekomen in 2018-19. Toen was Sharon Prins. Ja. En Sharon was toen de Donner Queen. Dus,
En in één keer was ik daar. Ja, du kunt eigenlijk vertellen, de rest zo al gaat langer bij de vereniging op dat moment. Du bent als een vriendin van Emes erbij gekomen. Wie ging dat met de vastelavond? Vertel wie ze dat ervaart. Ja, dat was toen ik ben nog steeds de vriendin van John, die was prins. Ik denk, toen ik daarbij kwam, werd ik wel als in een warm bad ontvangen. Het was wel heel intens, want hij heeft een bepaalde rol. En ik kon de hele vereniging, dat carnaval in de vereniging kon ik helemaal niet. Ik kon even naar die elektro's. Ja. Dat kon ik helemaal niet. Nee. En dan maakt het wel van dichtbij en ene keer net. Ja. Ik ben ook heel blij dat ik van tevoren niet wist wat op me gaat komen. Toen. Want het was echt heel intens. Ja, maar noem eens een voorbeeld dan. Want... de hoeveelheid van het programma. Dus het komt echt heel veel op de gaaf. Zoals Marloes ook al omschreef. Er zien in Remeun gelukkig ontzettend veel carnavalsverenigingen. Daar mogen we echt gerust op zien. Ja. En de binding tussen die carnavalsverenigingen is ook supergoed. Maar daar moest ze ook voor werken. Ja, daar moest ze ook met elkaar naartoe. Ja. Dus dat moest ze onderhaaien en dat moest ze in stand aaien. Dus dat vond ik heel indrukwekkend om te zien. Had ik nooit gedacht wie ik gewoon regulier carnaval vierde. Dus het onttrekt zich een beetje aan het zicht. Hè. Je ziet af en toe een prins of een ding en dan voor de rest doet iedereen zijn ding. Maar er zit een heel systeem, een heel netwerk. Ja. En dat gaat door de tijd heen. En dan gaan generaties terug. Ja, en dat vond ik wel heel mooi ook om te zien. Ja. Plus ook de vereniging zelf, wie warm de vereniging is. En ook bij de Donderbul, er zit echt van alles zit er bij elkaar. En het omarmt zich allemaal. Het maakt niet meer uit of ze de verschillende in cultuur, in nationaliteit of in degene die wat armer zien of degene die wat rijker zien. Het maakt er niet meer uit. Nee. Hoe heerst erbij en hoe heerst erbij. Wat ik ook altijd en dat vind ik wel een heel mooi gevoel. Als mijn kinderen die willen mij niet tegenkomen als ze uitgaan, hè? Dat wil ze niet. Hè? Dat tijd hebben we vergeten. Maar als ze met vastelovend elkaar niet tegen, dan gaan ze mij zoeken. Waar ben je? Kom ze? Dus dat is wel het vastelovend. Doe vier ze het met iedereen, zeg maar. Hè? Ja. En dat vind ik ook wel erg fijn aan deze vereniging. Ik heb dan 2 kindjes. Waarvan de peetantes ook in tafel zitten. Dus als stap ze voor de vriendschap. En het had wel echt gebracht. Want, fantastisch. En het is ook een familievereniging. Dus de kindjes kunnen ook gewoon met. Er kunnen gedanst worden. Er werden ook ruimtes voor ingericht. Dus het is ook fijn om er samen met de familie te staan. En dat geeft me ook nu een heel fijn gevoel. En dat is niet... Ja, tijdens die 5 dagen op het Statieplein, 25.000 man of 44.000 man, gewoon echt niet met mijn 2 kleintjes tussen staan. Nee. Dat is heel anders carnaval. Dus de tijd dat dat nog rustig was, is al een tijdje voorbij. Dat is enorm even. Ongelooflijk. En bij de vereniging, de kabouters zien 1,5 en 3. Die hield ze ook niet meer op een stoel nevendig. Maar iedereen laat wel op. Dus ook die samenhorigheid aan, dat is in die vereniging wel aanwezig. Schoon. Ja. Marloes, hoe kijkt ze nog allemaal naar uit? Want dat gaat gebeuren. Hè? Ja, sowieso, het seizoen zelf, dat het echt begint, daar heb ik heel veel zin in. Ik denk Blauwe Maandag dat iets is waar zij ook allemaal heel erg naar uitkijken. Want dan mag en ik ook, want dan mag ik drinken halen. En dan werden de rollen omgedraaid, hè? Dat is traditioneel. Ja. Maar de optocht, daar kijk ik ook heel erg naar uit. En zo zijn er al dat soort dingen gewoon... Ja, je wordt geleefd, maar je krijgt er denk ik ook zoveel herinneringen en dingen voor terug. Dus daar kijk ik heel erg naar uit. En natuurlijk mijn eigen receptie. Ja. Wanneer gaat die plaatsvinden? 9 januari. 9 januari, dus iedereen goed genuttigd. Ja, absoluut. Ja, zeker. Dus, tot slot nog Tine Spreuk. Samen stonden we sterk. Ja. Samen stonden we sterk. Samen stonden we weer sterk. Ja, fantastisch. Want het sluit natuurlijk op een gezelschap. En ook met alle mensen. De dubbelzinnigheid erin. Ja. Dus en sporten, maar vooral ook... als je het zwaar hebt, dan zijn deze meiden er voor mij in ieder geval om op te bouwen. Echt de familie die je zelf kiest. Ja. Dus absoluut. Een heel schoon seizoen gewenst. We gaan dus heel veel zin samen. Dankjewel. Ja. En heel veel plezier, dames. Dankjewel voor uw komst. Dank jullie wel. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door de horecadiensten van Cox & Co. Happy to serve you sinds 1926. En Oonktime Roermond.